duurt wel lang voor hij komt, hè? Ja, het duurt wel lang. Ja, en hoe laat is het nu? Het is 5:45. En hoe laat komt Sinterklaas? Ja, geen idee. Hoe lang zit je hier al te wachten? Nou, niet zo heel lang hoor. Om 9 uur ongeveer precies zijn we hier. Stout West dit hier? Ik kan eigenlijk de Noordstout. Echt net? Nee. Is het zo? Is ik Stout West? Nou, we zijn al hier wel stout best, hè? Ja? Stinkiet. Ja, wat hast die in dan? Oh, ik ga een boete krijgen. Een boete? Ja. Waarvoor? Van mijn scooterrijden die je krijgt hellen. Dat is in het verkeer ingereden. Aha, en dat wisten ze net? Nou, dat wie ik een beetje viert, maar ik hoop dat de Sint me naar het zien gaat. Ik ben al een beetje benauwd. Hij zit in de bus. Ja, het is in de bus. Hij zit in de bus. Daar is het een goed heilig man. Zwieren reis van Sinterklaas? Ja, Sinterklaas het wat er leest van zijn reg. Ja, want hij wordt natuurlijk ouder en ouder, hè? Wat kunnen jullie mooi zingen? Ja. Zo. Hoi Sinterklaas. Hoi, Ja. ik ben Johan Dijkstra. Ach, Sinterklaas. Oh. Wat de Pieten ook een beetje moeilijk vinden, dat jij een boete hebt gehad. Oh jongens. Ja. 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 En wat was daar gebeurd? Wat is daar gebeurd, Evelyn? Ik nam verkeerd de rotonde. Ja, alles moest ik hier de eerste keer worden met de boetes. De politie zijn ook zoveel wel gecontroleerd in de racht. En moest je contant betalen? Ja, 40 euro. Oh, zonde. Ja, zonde. Ja. Heb je ook een traantje gelaten? Nou, ik heb geen traantje gelaten. Ik vond het een beetje dom van mijzelf. En ik hoop dat u niet boos op me bent. Nee, dat vind ik nou heel goed dat jij zegt, het was mijn eigen fout. Ja. Eigen schuld, Ja. dikke bult. Ja. Ja. Ja, prachtig.